Zo, hartelijk welkom allemaal. Wat fijn dat iedereen is er. Ik denk dat dat al wel echt een compliment is namens allen. En ik denk ook wel laat zien hoe erg leuk we dit allemaal vinden en hoe enthousiast iedereen is. We gaan zo meteen met de mascottes naar de kleedkamers. Die zijn dan verderop. Du bist Tialfi? Ik ben Tialfi. De spanning stijgt al, hè. Ik bedoel, we moeten straks een hele warming-up draaien. En du bist dan de begeleider? Ja, klopt. We kennen elkaar al jaren van het schaatsen en op die manier steun en toevertrouwd om hem te begeleiden zometeen. Moet je zien, je doet het pak kan je zulke beenspieren. Nou, dat is toch fantastisch? En dit is dus een wedstrijd voor mascottes. Ja. Waarom dacht ik, doe je dan mooi? Ja, dat is de vraag die je af en toe jezelf ook stelt als je in het pak zit. Maar nee, het leek me fantastisch om gewoon een keer voor een vol Tialf je debuut op een NK te maken. Ik bedoel, als klein jochie, hè, dan vind je schaatsen een beetje leuk en dan kom je er eigenlijk achter dat je nog niet goed genoeg bent. En dan, om dan op je 34ste te mogen zeggen, ik debuteer in een vol Tialf, uitverkocht hè, komt ook niet vaak voor. Dat moet je gewoon doen. Ja. Dus dit is gewoon, de droom komt alsnog uit. Stiekem, ja, stiekem. Het is alleen dat niemand me herkent. Laat je eens even horen, hè. Het KPN NK mascottenrijden is natuurlijk vandaag hier vanmiddag. Ja, wij zijn hier allemaal gekomen voor de warming-up. En we springen. Dit was wel de stilste Polonaise die ik ooit gezien heb. Ja. Want Gnien die praat natuurlijk in zijn pak. Nee, dat wordt ook lastig. Je mag geen identiteit mag je bekendmaken. Nee, precies. Dus dat is eigenlijk het mascottegebeuren. Ja, in Disneyland Parijs lopen ook al die mascottes, hoor je ook niks. Dan doen ze ook alleen maar zo een beetje zwaaien, een beetje gek en met kinderen op de foto. Ja. Dan de vierde race, Tialfi, Coolio, Tristan. Ja, Tristan, excuus, ik zag het staan. Spot en als laatste Pathé. Ik wens jullie ook allemaal ongelooflijk veel plezier. Het is echt uniek dit. En het zou zomaar het begin van iets heel moois kunnen zijn. En dan zijn jullie de eerste deelnemers geweest. Heel veel plezier allemaal. Over 5 minuten showtime. Dus iedereen nog even 5 minuten en dan gaan we naar boven. Wij hebben nog straks een heat. Ja. Alleen nog de eerste keer terug, hè? Ja. Dus het is direct al vol. Ja, de start is belangrijk. Ja? Daar heb ik goed op geoefend. Oké. Met zo'n hoofd is niet makkelijk, maar ik heb hem onder controle. Oké. Nou, we beginnen beleven. Zeker. Zo. Wat een overwinning. Ja, heerlijk. Alles komt aan balk, hoor ik, coach. Ja, zeker. Ja. Geen aanwijzingen en je redt het zelf, hè? Het is de helft zit erop. Ja. De mooiste helft komt er nu aan. Ja, vanmiddag de finale in een volle bak. Zeker.
Wat doen we mis? De race was te kort! Coach, Yes. ik kan me voorstellen, je bent gewoon zwaar teleurgesteld. Wij zijn door een goede gepasseerd en op zich vrede mee samen om volgend jaar weer mee deel te nemen. Nee, mooi evenement. Fantastisch. Ik denk dat het voor het publiek ook mooi was. Dat het gewoon een close race was tussen... Ja, Ja, dat wil het publiek toch zien. dus we staan allemaal tevreden. Jawel. Ik heb gewoon mijn uiterste best gedaan en nou, er was er één sneller.